Een hele goede morgen en welkom bij Nieuwe Ups & Down. Ik heb net Jordi naar school gebracht en we zijn er weer terug. Liam is lekker eierkoek aan het eten, Sam die is ook zijn ding aan het doen. En ja, ik weet ook niet hoe het verder gaat lopen, maar we gaan het zien. Liam is lekker aan het spelen. Heel goed van jou, jongeman. Wauw, ga je autobaan maken? Daar zit Sammy. Sam die wilde gewoon echt niet spelen. Maar Liam wel. Heel goed van jou. Wat goed. Wauw. Dit is wel de bende die ervan gemaakt heeft. Maar hé, hij speelt. Hi. Wat goed van jou. Is een bus. Ben je met de bus aan het spelen? Heel goed van jou. Waar ik jullie nog in mee zou nemen, waar heb ik hier nou weer allemaal zitten? Wacht. Ik heb die kinderen natuurlijk ook eten gegeven. Maar we hebben billendoekjes. Het is geen schijt, dat weet ik zeker van niet. Maar goed, hè? Dat waar ik jullie nog in mee zou gaan nemen, is wat ik veranderd had in mijn keuken. Dat had ik vorige week al willen doen, maar daar ben ik helemaal vergeten. Ik heb mijn magnetron weggehaald. Nu zit er in mijn oven een magnetron. Maar ik had zoveel, iedere keer zoveel gezever en gezeik in mijn keuken. Ik ben nog een beetje aan het bedenken hoe dat ik het precies indeel. Ben ik nog mee bezig. Maar ja, dit geeft in ieder geval al rust en ruimte. Vind ik ook belangrijk. Dus vandaar dat het zo is dat ik het zo heb gedaan. Wat is er? Wat wil jij? Mama heeft ook hier drinken voor jou, hè? Kindjes hebben net gegeten. Nee, papa is er niet. Papa centjes verdienen. Hier, heb je drinken. Alsjeblieft. Ja, dat. Ik ben nog aan het bedenken hoe dat ik het precies wil indelen, hoor. Maar voor nu is dit even prima. Dus dat. Dat is wat ik jullie nog even mee wilde nemen. Ik heb nu mijn stokbroodje erin zitten. Ik ga zo even uploaden. En dan heb ik dat ook alweer voor elkaar. Moet ook gebeuren. Ik heb ze al opgehaald, hoor. Of ik heb hem al opgehaald. Doei! Yay! En wie is dat? Sammy! Hi! Nou gaan we naar huis. Want hè, dat kan. Kindjes zijn gedoucht en ze liggen in bed. Niels, ja. Die is zo lief voor mij geweest om ijsje te halen. Woehoe. Dus pistache staat te tellen. Ik had hier zo mega veel zin in. En ik heb Oreo. Heb je Oreo, is die lekker? Mm-hmm. Ik heb een kleintje om daar te sporten. Ja, dat. Daarna ga ik even brood smeren en alles klaarzetten enzovoort. Maar ik had zoveel zin in een ijsje. Soms heb je dat gewoon. Ik ga lekker genieten. Een hele goede morgen. Het is 11 uur nu. Ik ben net thuis. Ik ben met Sam en Liam naar Liam's klas geweest. Sam en Liam zitten bij elkaar op school natuurlijk. Maar er was even iets met lezen te doen. En daar was ik bij. En ik mocht Sam meenemen. Ze zijn er echt super lief in de klas. De juffen en ook die van Sam, hoor. Die zijn ook allemaal heel lief. Maar ze zeiden, ja, we vinden dingen, het ging over de bieb, zeg maar. We vinden dat heel belangrijk met lezen. Dus Sam mag ook zeker meekomen. Dus ik heb Sam meegenomen. En daarna ben ik gauw boodschappen gaan doen. En nu ben ik thuis. En ik heb net Sammy een broodje gegeven om te eten. En voor mezelf even gauw wat drinken gepakt. Ik ga even mijn medicijnen pakken en dan zorgen dat. Oh, dat krijg ik. Hebben mensen die traag schildklier hebben dit ook en die kijken? Als je medicatie nog niet hebt gehad, je brain fog. Gewoon echt. Dat. Maar ik moet dat dus pakken, dan de boodschap opruimen en dan zelf ook even wat eten. Weet je trouwens wat irritant is? Ik ga jullie daarin meenemen wat irritant is. Al mijn kinderen
Die hebben allemaal kortere beentjes en een lang bovenlijf. Dus als je bijvoorbeeld een joggingpak koopt, dan is de broek is te groot en het shirt is zeg maar ja, net niet groot genoeg. Of hè, kan maar eventjes en dan is dat weer klaar. En weet je van wie ze dat hebben? Niet van mij. Nee, niet van mij. Nee, dat hebben ze van papa's. Zo is het ook lastig om voor papa's shirts te kopen en truien te kopen, et cetera. En dan heb ik ook nog eens een kritische vent ook nog. Hè? Dat eventjes erbij. Hè? Want op het moment dat ik één kleur verkeerd doe of weet ik veel wat, dan zit hij al te mouwen. Hier mouwen. Nou, dat. Maar nou had ik bij Zalando. Ja, Zalando. Zalando doet natuurlijk ook voor andere verkopen, net als dat bol.com doet. Maar dan had ik dus bij Zalando, ik kan er bijna in zwemmen, maar hey, het is bijna een jurk. Maar deze had ik dus besteld. Tada! En ik heb hem ook in het grijs besteld. Want, ondanks dat meneer altijd t-shirts draagt, begint hij nou te klagen dat hij niet genoeg truien heeft. Ja. En ik zeg dus elke keer, moet ik een trui voor je bestellen? En dan zegt hij, nee, dat is niet nodig. Oké, meneer, dan is het niet nodig, prima. Maar dan begon hij laatst toen we uit eten gingen te zeuren. Ja, dan moet ik alweer die gele trui aan. Ja, nee, dat snap ik dat je alweer die gele trui aan moet. Maar je hebt niks anders, want ik mag niks anders voor je kopen. Dus dat. Maar, hè, ik kan erin wonen. Ik denk dat als Liam mij dit shirt aan ziet hebben, dat hij denkt bij zijn eigen, hoe kan er ook mijn mama in wonen? Want daar wordt hij al blij van. Maar dat is dus het probleem als je kinderen hebt met een lange romp. Ja, en ik wil ook niet elke keer die bilnaad van Niels zien. Want ja, dat ziet er gewoon niet uit. En ik ben geneigd om daar euro's in te stoppen. Want hé, die spaarpot, daar moet geld in dan, hè. Dus vandaar. En ik ben verkouden. En dat. Maar ja. Die kinderen hebben dat dus van Niels. En niet van mij. Want zo lang bovenlijf heb ik toch echt niet. Ja, ik heb vel tot hier hangen. Maar zo lang bovenlijf heb ik niet. Dus dat. En zo lange armen heb ik ook niet. Maar het lijkt af en toe net gorilla's. Ja. Ik heb de Bambix-bende weer compleet. Sam slaapt. Liam zit lekker te knabbelen. En daar hebben we Jordi. Ik wil even een gesprek met jullie voeren. Waar ik met jullie over wil hebben is iets waar ik achter de schermen heel veel mee kan. En is ook iets waar ik wil bij stilstaan. Zoiets. Kijk, Jordi heeft Down syndroom. En die andere twee kinderen van mij, Liam en Sam, die beginnen natuurlijk mama te zeggen. Dat zal Jordi waarschijnlijk nooit zeggen. En dat noemen ze levend verlies. Dat betekent dat je bijvoorbeeld dingen ziet in je eigen kinderen, die bijvoorbeeld één kind nooit zal doen of waarschijnlijk nooit zal doen. Dat noemen ze levend verlies. En daar kamp ik eigenlijk dagelijks mee. Maar er is ook een ander soort verlies. En dat is een verlies dat een moeder haar kind verliest. En tuurlijk, het is niet makkelijk om hierover te praten. En daarom kijk ik ook heel regelmatig weg. Omdat ik het zelf ook een heel lastig onderwerp vind. Kijk, ik heb natuurlijk met dagelijks levend verlies te maken. Maar een moeder die haar kind verliest is bijvoorbeeld 10 keer erger. Ik heb Jordi nog en ik kan hem nog knuffelen. Ik kan alles zeg maar met hem. En dat kan een moeder die haar kind verliest bijvoorbeeld niet meer. Natuurlijk, nou is het zo dat niet bij mij aan de hand is natuurlijk. Maar er is een aanleiding voor waarom ik hierover wil praten. Er is een mannetje genaamd Ferdi. En Ferdi was 1,5 en die kreeg koortsstuipen en oorontsteking en is daardoor overleden. Hoe het verhaal precies zit, ga eventjes naar de video. Het leed dat ramenwassen heet.
Want dan ga je ook de context hierachter begrijpen. Waarom ik het hier over wil hebben. Want ik vind het een heel belangrijk onderwerp. En natuurlijk roep ik ook altijd, ja, taboes moeten doorbroken worden. En alles is bespreekbaar. En ik vind ook dit een onderwerp dat echt bespreekbaar moet zijn. Het kwam namelijk onder die video, daar reageerde iemand. En ik had gezegd in de vlog dat ik de ramen had gewassen en dat er binnen zoveel tijd alweer vingers op stonden. Nou is het zo dat dat mij 20 minuten lastig valt, zeg maar, in mijn hoofd. En dat ik het dan een streep onder zet en klaar. En dat had ik ook gedeeld met jullie, dat ik even zoiets had van, dat. Maar Monique, de vrouw die daaronder gereageerd heeft, die, ik heb ook toestemming om Ferdi's naam bijvoorbeeld te noemen. Die heeft daaronder gereageerd, heel liefdevol. Van, ja, je wordt nu wel chagrijnig om het feit dat je vingers op je raam hebt zitten. En voor mij zou dat heel erg waardevol zijn, dat die vingers er zitten. En ik zou mijn eigen daar niet zo druk om maken, hoewel ik dat in het verleden natuurlijk wel deed. En dat heeft mij wel aan het denken gezet. Want kijk, na 20 minuten denk ik bij mij, ja, het zal. En ik ga echt niet elke dag mijn ramen wassen. En ik ga echt niet elke dag, of elke week mijn ramen wassen, of elke maand. Want daar heb ik gewoon geen tijd voor. Ja, dit klinkt heel stom in sommige andere woordenboek, maar ik heb het gewoon echt te druk daarvoor. Kijk, ondanks dat ik levend verlies heb, kan Jordi nog steeds daar die vingerafdruk op die ramen zetten. Maar zij heeft een kindje die dat niet meer kan. Want Ferdi is overleden. En als je eventjes in de comments gaat lezen bij die video, het leed dat ramen was heet, dan ga je ook, zeg maar, het hele verhaal een beetje begrijpen. Het is verschrikkelijk als je een kindje moet verliezen. Het is echt verschrikkelijk. Maar ik wil heel eventjes het feit dat zij mij daarop attendeerde, dat heeft me echt aan het denken gezet. En daarom benoem ik het hier ook in. Kijk, mijn ramen zijn sinds die dag ook, even kijken, ja, je ziet het zo, niet meer gewassen. Ik let niet op de poepjes, want dat is Niels' taak om onder de trampoline te kruipen. Maar mijn, wacht heel even, Joef, nee, ik weet het, maar het is even klaar. Mijn ramen zijn sindsdien ook niet meer gewassen. En als iemand tegen mij zegt, want dat is in het verleden wel eens gebeurd, je moet je ramen eens wassen, want er zitten allemaal kinderhandjes op. Dan zei ik altijd van, ja, dat zijn de handtekeningen van de kinderen. En ik heb daar eigenlijk nooit echt bij nagedacht dat dat zo waardevol zou kunnen zijn. Kijk, ik maak mijn eigen om sommige dingen heel druk, om sommige dingen minder druk. Maar het zet me wel aan het denken. En ik vind wel dat dit ook besproken moet worden en dat dit ook bespreekbaar moet zijn. Kijk, zij is haar kind verloren en dit is echt verschrikkelijk. Ik heb in het verleden 3 keer te horen gekregen dat ze niet wisten om of Jordi de volgende dag er nog was. In 3 verschillende momenten, zeg maar. 3 verschillende ziektemomenten, zeg maar, van Jordi. En ook Sam, die heeft wel eens, als hij oorontsteking heeft, een koortsstand. Daar staan mijn kinderen bekend om. Ook Jordi heeft in het verleden wel meerdere koortsstuipen gehad. En als ik daaraan denk hoe gevaarlijk zoiets kan zijn, ja, dan ben ik toch wel blij dat ik altijd op mijn moedergevoel blijf geloven. En dat zegt ze ook, dat je altijd op je moedergevoel moet vertrouwen en geloven. Maar ik wil wel heel eventjes, ja, het zet me aan het denken. En ik wil het jullie ook aan het denken zetten. Ik ga sowieso heel eventjes naar die video toe. Ik ga proberen om hem hier ergens in te taggen, dat je een plusje ergens voorbij ziet komen. Ik ga proberen om dat te regelen.
Maar anders moet je even gaan kijken naar de video Het leed dat ramen wassen heet. En dan even in de comments. En dan bij Monique even kijken. En het gewoon eventjes lezen. Als jij zoiets leest, dan gaat er echt wel in je hoofd iets om. En ja, ik maak mij af en toe druk over dat ik mijn huishouden niet fatsoenlijk bij kan houden. En dat soort dingen. Daar maak ik mij echt wel eens druk om. Maar ja, dat is niet het belangrijkste. Het belangrijkste is dat je kinderen gelukkig zijn. En dat je kinderen schone kleding aan hebben. En die knuffel hebben gehad. En dat jij als moeder zijnde kan zeggen, ik hou van jullie. En dat je bij je kinderen kan zitten, et cetera. En ze heeft nog meer kinderen. Allemaal meiden. En Ferdy was haar enigste jongetje. Nou heb ik natuurlijk 3 jongens. Maar ja, een kind verliezen is oprecht het meest onnatuurlijke wat een ouder zich, wat een ouder kan meemaken en waar een ouder bang voor is. Dat is echt oprecht zo. En ik wil jullie ook meegeven en nalaten denken over het feit dat kleine dingetjes het belangrijkste zijn. Zoals een keer genieten van de lach van je kind. Ik geniet bijvoorbeeld van het feit dat Jordi eindelijk heeft geleerd om zelf zijn drinkbeker vast te houden. En dat slokje drinken kan gaan doen. En ook gisteravond zat ik met de kinderen in de douche en toen hebben we lekker gespeeld. En toen had ik al haar comment gelezen. Ik had er nog niet op gereageerd. Maar ik had haar comment al gelezen en ik heb extra zitten genieten. Dat is wel wat ik jullie mee wil geven hierin. Geniet van elk moment. Ik probeer het. Mijn hoofd laat dat niet altijd toe. Daar ben ik ook heel eerlijk in. Maar ze zijn zo snel groot en dat nog niet eens. Je weet nooit wat er in het leven staat te gebeuren. Dat is het ook nog. En ik vind gewoon dat dit ook een onderwerp is dat besproken mag worden. Het verlies van een kind. Het verlies van een kind. Doordat je weggestuurd wordt. Het gevoel van wegsturen, ik weet hoe dat voelt. De tweede keer dat we niet wisten of Jordi de volgende dag wilde halen, heb ik hetzelfde meegemaakt. Niet exact hetzelfde natuurlijk, want elk verhaal is anders. Maar ik voel haar wel. En het grijpt mij aan als een ouder zijn of haar kind niet kan zien opgroeien. Het grijpt me ontzettend aan, want dat is iets waar je als ouder zijn altijd bang voor bent. En ik wil gewoon de bewustwording creëren over het feit dat dat je moet genieten van alles. Alles en iedereen. En vooral van je kinderen. En Monique, ik was niet iedere maand mijn ramen. Maar voorlopig laat ik ze sowieso even zitten. Misschien was ik er wel omheen zelfs. Je zet me wel aan het denken. En Monique, ik wil nog één ding even zeggen. Ferdy heeft de beste mama die zich kan wensen. Want ondanks dat hij er niet meer is, ben en blijf jij nog steeds zijn mama. En is hij nog steeds bij je. Wat kom jij doen? Hallo, wat kom jij doen? Wat wil jij vertellen? Oh, kom jij eens even hier. Kom eens hier. Kom eens hier. Kom eens hier. Kom eens even zitten bij mama. Had jij een leuke dag op school? Heb jij vis gevierd op school vandaag? Heb jij broccoli gegeten op school? Ze hadden broccoli om te proberen, maar dat moet niet. En dan zegt hij brug tegen. Dus dat. Maar hij zegt op dit moment overal brug tegen. Dus fase, denk ik. Hoop ik. Wil ik. Oké. Ik heb een pakketje binnengekregen, hè? Dit komt van het mail. Of mail. Hoor mij dan, mail. Nee, dit komt van de website Modeliefje Maakt.
Even kijken. Ja, modelief gemaakt. Het is een naaiatelier. Even niet doen. Even niet doen. En dit heb ik besteld. Ik heb dit zelf betaald overigens. Ik heb dit besteld omdat Jordi, als hij poept, er op dit moment een handje van heeft om met zijn hand in zijn luier te gaan. En daarna dit te doen. Nou is dat nog niet zo erg, maar heel soms heeft hij momenten dat hij zoveel poept dat er ook heel veel poep bij uitkomt. Dus ja, ik zou zeggen, mocht je een kind hebben met een beperking, daar staan ook heel veel honderden andere dingen op. Verzwaringstekens, dat soort dingen allemaal. Dus ja, dat. En ik heb 2 rompers besteld. Dat komt trouwens in een heel leuk pakketje binnen hoor. Echt heel leuk. Ik heb 2 rompers besteld. En waarom? Dadelijk in de zomer, dan kan hij dat sowieso aan. Maar ook om het feit dat als ik een, bij wijze van spreken, een hemdje en een onderbroek aan elkaar, nou, ik krijg hem nog niet goed verschonen. Dus vandaag. Dus ik heb in zijn maat, heb ik 2 rompers besteld. Zodat hij niet achter in de luier kan doen. En dadelijk in de zomer kan hij dit bijvoorbeeld als pyjama aan, et cetera. Dit wordt gewoon door hun gemaakt, dus dat is echt supergoed. Ja, dat. Ik vind het eigenlijk wel stoer. Je kon uit een paar designs kiezen en ik heb deze 2 gekozen. Ik heb er nu nog maar 2 besteld, want ze zijn ook prijzig. Maar hey, het wordt allemaal gemaakt, hè? Dus daar moet je ook voor betalen. Volgens mij kosten ze iets van €21 of zo. Per romper. En dan heb ik ook nog beanbags voor te gooien voor de kinderen. Die maken hun ook zelf. Die heb ik ook besteld. Dus daar kunnen ze dan ook mee spelen. Dus dat. Ja, dat is de reden waarom ik dit besteld heb. Maar ik persoonlijk vind ze er echt super goed uitzien. Ook qua naaistof en et cetera. Er zit ook rek in, dus dat is ook heel fijn. Er zitten mouwtjes aan, dus je kan ook gewoon een broek aandoen. En dan heeft hij gewoon een shirt aan. Ja, ik ben hier blij mee. Je kan ook kiezen met lange mouwen, korte mouwen. Je betaalt dan natuurlijk wel iets extra's. Maar hey, het is zoals het is. Maar ja, zelfs als je een stoma hebt of wat dan ook, hebben ze hoe je dat precies kan maken, et cetera. Dus als je een kind hebt met een beperking en jij bent ook op zoek naar zoiets, ga eens even op modeliefjemaakt.nl kijken. Dat is echt oprecht een aanrader. Het is echt een aanrader. Een hele goede middag. Ik heb er al een hele dag op zitten. Het is nu bijna 2:30. Ik ga nu even eten. Ik moet om 2:00 weer Jordi ophalen. Maar ik heb even de mat eronder uitgetrokken en schoongemaakt. Die ligt nu buiten te drogen. Ik heb alles helemaal spik en spannie gemaakt. Dus dat is wat ik vanochtend heb gedaan. Ik denk, kinderen zijn mooi allemaal naar school. Ik denk, ik ga aan de slag. Dus dat. Ik ga even eten. En dan kan ik Jordi alweer gaan halen. Inmiddels heb ik de hele Bambix bende weer compleet hier. Ze had het allemaal goed gedaan op school. Ja, voor de rest. Voor de rest is het zoals het is. Ik heb ze allemaal drinken gegeven, zodat ik even wat lekkers geef. En dan gaan we het weer zien voor vandaag. Ja, ik heb de boel in ieder geval netjes en opgeruimd. En ja, dat. Ik weet niet wat ik vandaag allemaal ga vloggen, maar ik heb gewoon druk in mijn hoofd vandaag. Ik weet niet. Ik heb in ieder geval de bank en alles van de kant afgehaald. Dus ik heb dat hele stuk heb ik helemaal schoongemaakt. Dus daar ben ik blij mee. En voor de rest ja, gaan we genieten van thuis zijn nou. Oh, en morgen heeft Jordi down poly. Dus dan is sowieso iedereen thuis. Niels die is alleen de ochtend met Jordi naar de downpoly. En dan 's middags is hij weer werken.
En dan is Jordi 's middags gewoon thuis. Dus dat. Nou, we hebben gegeten en de hele zooi. Niels is nu de kinderen naar bed aan het doen. En ik ben deze bergwas aan het wegwerken. Daarna hoop ik even te kunnen gaan zitten en te kunnen doen. Want ik ben alleen maar aan het rennen geweest vandaag. Ik heb wel de boel opgeruimd en schoon, dus dat is wel weer goed. Maar goed, ik geef een verder podcastje aan. En zorg dat ik deze berg snel weg heb. Een hele goede morgen. Liam en Sam zijn zoals altijd op donderdag thuis. Niels die is nu met Jordi naar de Downpolie in het ziekenhuis. En wat dat eigenlijk inhoudt, is dat het gewoon een jaarlijkse keuring, zeg maar. Gewoon even bijkletsen hoe het gaat. En er is bloed afgenomen, daar krijgen we een uitslag van. Logopedisten kijkt mee, revalidatiearts kijkt mee, kinderarts kijkt mee, we hebben eigen kinderarts. Er is een medisch verpleegkundige bij, voor het geval dat er dingen geregeld moeten worden. Logopedie, fysiotherapie, komt ook kijken. Ja, en dat zeg maar. En dan wordt er weer een beetje een plan van aanpak besproken over hoe en wat wij het komende jaar gaan doen. En of we zo doorgaan en wat we nodig hebben en wat we verwachten. En wat hun verwachten. Dus dat is wat we nou bespreekbaar maken daar. Nou, Jordi is weer terug. Niels is weer werken. De Downpolie is in principe gewoon goed gegaan. Ze denken altijd met je mee. Jordi is wel te zwaar, dat wel. En waarschijnlijk heeft dat niks te maken met het eten, maar ik ga wel met een diëtiste praten. Om te kijken, kunnen we iets? Ik verwacht zelf van nu, maar hè. Sowieso medisch gezien is er waarschijnlijk ietsjes meer aan de hand. Alleen kunnen we daar nu nog geen uitsluitsel over geven. Over 3 maanden moet hij weer bloed prikken. En dan gaan we verder kijken. Dus dat. Waarschijnlijk is het dat hij zeg maar wat dikker is. Is waarschijnlijk medisch. Dus dat is gewoon zoals het is. Zoals school wordt erbij betrokken. Als de Downpolie zelf. Als wij als ouders zijnde. Dus daar gaan we voor. En ja, we willen allemaal het beste voor Jordi, dus ja, dat. Maar goed, komt allemaal goed. Hij krijgt nu een tosti en hij is lekker even aan het eten. En ze hebben aan hem gezeten, aan hem getrokken en aan hem gedaan. Dus we laten hem nu heel even met rust, want anders dan wordt hij straks zo overprikkeld, dat gaat niet goed. Dus we laten hem nu even met rust en voor de rest zien we wel hoe de dag loopt. Liam en Sam zijn ook aan het eten en voor de rest, ik ga dadelijk hierna eten, als ik hem verzorgd heb. Sammy is net gevallen, omdat hij dacht dat hij Suicide Sam was. En nou, hier heeft hij een bloed zitten. Ja, waar heb je bloed zitten? Eens kijken. Volgens mij is het alweer gestopt. Maar ik heb een ijsje gegeven voor de zwelling. Dus ja, dat. Maar Liam heeft ook een ijsje. Lekker, hè? Lekker. Jordi die wil nooit ijsjes. Die is daar allergisch voor of zo. Dus die krijgt dadelijk van mij lekker ranja. Ja, hè? Let's kijken, mama. Ja. Let's kijken. Isso? Nee, ik hoef niet te happen. Ja, ik weet niet wat en hoe. Ik heb gekeken. Maar ik kan niks bijzonders zien als gewoon wat bloed. Dus het zal. Het zal. Ik heb Liam weer even totaal iets nieuws gegeven. Of ja, totaal. Hij heeft er al vaker mee gespeeld hoor, maar dan heb ik het een tijdje weggezet en dan haal ik het weer weg. Weer terug. Dus hij is nu lekker aan het spelen. Dus ja, dat.
Daar word je helemaal blij van. Oh. Goed zo, jongen. Je goed opgelost. Ik had luiers besteld, toch? Ik had luiers besteld. En tandenborstels voor de kinderen. En tandpasta voor de kinderen. Want ja, hè? Dat hebben ze ook nodig. Goed zo. Gaan we lekker spelen. Dus dat. Dus dat is binnengekomen. Maar ik doe altijd luiers het liefste bestellen. Want het scheelt zoveel gesjouw. Dus dat. Met Sam gaat het inmiddels al wel weer weten. En Jordi zit daar. En toen was ik vergeten de vlog af te sluiten. Ik heb gisteren alle broodtrommels gemaakt en alles opgeruimd, et cetera. En het was alweer tijd voor bed. Dus dat. Dus bij deze. Bedankt voor het kijken en tot de volgende.